ik ben dus Carlos Stuurman. Ik heb geen zakelijke belangen in de wijn. Ik ben wel wijnliefhebster en intussen weet ik er ook een klein beetje meer van. En ik ben gevraagd om iets te vertellen over de scriptie die ik 2 jaar geleden geschreven heb in het kader van Wijnacademicus. En dit is de volledige titel van die scriptie. En dat is: kan een signatuurdruif bijdragen aan het succes van de wijnregio Limburg? En een signatuurdruif, dat wordt steeds vaker zo gebruikt, die term. Maar dat gaat dus eigenlijk over een druif die dan kenmerkend zou zijn voor deze regio, of voor de wijnstijl in ieder geval van de regio. Waarom heb ik dit onderzoek gedaan? Ik heb aanvankelijk WZ4 diplomacourse gedaan. En toen werd ik vervolgens uitgenodigd om toch voor de Wijnacademicus ook een thesis te schrijven. En toen was het intussen 2021 en zaten we midden in coronatijd. En toen was eigenlijk het devies local. En toen dacht ik van, nou, waarom ook niet dan over Limburgse wijn? Is eigenlijk heel erg interessant om daar iets te zoeken. En zodoende ben ik eigenlijk ertoe gekomen om dit onderwerp te kiezen. Kees van Kasteren heeft mij ondersteund als mentor bij het schrijven van deze scriptie. En daar ben ik hem nog altijd heel dankbaar voor. Eerst even iets over het onderzoek ga ik vertellen. En dan over de vraagstelling, de methode. En vervolgens de bevindingen, de conclusies en aanbevelingen. Want ik denk dat dat het meest interessant is voor jullie. Wat betreft de vraagstelling, ik heb toen best wel van alles laten passeren. Wat is er nu interessant? Want ik wilde eigenlijk iets hebben waardoor mijn onderzoek iets zou kunnen bijdragen aan eigenlijk de goede naam en reputatie die de Limburgse wijn inmiddels eigenlijk had opgebouwd. En ik denk, ja, misschien kan ik iets vinden waardoor dat alleen nog maar beter wordt, of dat die in ieder geval in de toekomst zo goed blijft. En zo kwam ik eigenlijk op het idee om dit te gaan onderzoeken. Dat heeft geresulteerd in een aantal deelvragen om een antwoord te krijgen op die hoofdvraag. En zoals jullie kunnen zien betreffen die deelvragen vooral eigenlijk welke druiven waren er op dat moment vooral aangeplant en welke werden ook veel gebruikt in de BOB's. En daarnaast dan natuurlijk heel belangrijk als je over zo'n concept nadenkt van hoe is het draagvlak dan in de regio. Ik moet erbij vertellen, ik heb het onderzoek gedaan over de hele regio Limburg, dus Belgisch en Nederlands Limburg, samengenomen. Nou ja, dan ga ik het ook. De methode. Ik heb, om antwoord op die vragen te krijgen, 50 wijnmakers per mail een vragenlijst gestuurd. Ik heb daarvan 68% antwoord gekregen. Die hebben hem ingevuld. Dat lijkt niet zo heel erg veel, maar deze 68% vertegenwoordigde wel meer dan 90% van het aantal hectare aanplant. Dus het lijkt toch wel redelijk steekhoudend, of in ieder geval representatief. Op deze manier heb ik een hele hoop kwantitatieve gegevens verzameld. Maar ik wilde uiteraard ook graag wat kwalitatieve gegevens hebben. Dus niet alleen van wat speelt er, maar ook waarom speelt dat en wat denkt men daarover en hoe moet het dan in de toekomst. En daarom heb ik 12 van die 50 wijnmakers ook geïnterviewd. En daarnaast 13 andere stakeholders. 5 sommeliers, 4 persvertegenwoordigers en 4 wijnhandelaren. Nu kom ik aan het belangrijkste, namelijk bevindingen natuurlijk. Wat betreft de druivenrassen bleek dat de meest aangeplante druivenrassen zijn. Vanmorgen is daar ook al iets over verteld door Stan Beurskens. Maar toen bleek in ieder geval dat bij Nederland en Belgisch Limburg bij elkaar Chardonnay, Pinot Gris, Pinot Noir en Auxerrois het meest aangeplant zijn. Dan moet ik erbij zeggen dat er een gigantisch verschil is tussen Nederland en Belgisch Limburg. In Belgisch Limburg is Chardonnay veruit het meest aangeplant. En komen daarna de 3 Pinot ex aequo. En in Nederland is het Pinot Gris, Pinot Noir en Auxerrois die ex aequo het meest aangeplant zijn. En komt daarna pas Chardonnay. Ik heb het nu over Limburg, niet over heel Nederland. Stan Beurskens heeft het de hele tijd eigenlijk over Nederland gehad. Ik heb het over Limburg. Daarnaast heb ik de BOB's allemaal, de hele beschrijvingen gelezen. En dat blijkt dat eigenlijk er maar 3 druiven in alle BOB's hier in Limburg voorkomen. En dat zijn Chardonnay, Pinot Gris en Pinot Noir. Dan natuurlijk naar mijn echte vraag van welke
zou een van deze druiven eventueel een signatuurdruiven kunnen zijn en welke zouden daar dan voor een aanmerking komen. Iedereen die deelgenomen heeft aan het onderzoek heeft 3 druiven genoemd, of minstens 1, maar meestal 3. En ook eentje die ze de grootste kans gaven. En daar kwam eigenlijk uit, zoals jullie kunnen zien, dat Chardonnay, Pinot Noir, Pinot Gris en Auxerrois het meest in aanmerking zouden komen. Allemaal om verschillende redenen. En van de nieuwe rassen Dornfelder en Sauvigny Gris. Ik heb toen vervolgens een SWOT-analyse losgelaten op deze druiven om te kijken of er dan toch één misschien uit zou komen die het allermeest in aanmerking zou komen. En dat bleek dan uiteindelijk dat Pinot Gris het meest kanshebbend was. Om een aantal redenen. Maar ik kan daar nu niet op ingaan vanwege de korte tijd. Nou, dan de bevindingen met betrekking tot het draagvlak. Nou, heel duidelijk was dat als allerbelangrijkste factor door iedereen genoemd werd dat ze een eigen identiteit voor Limburgse wijn heel erg belangrijk vinden. Dat was gewoon unaniem. Maar daarnaast werd ook genoemd dat heel veel vonden dat er toch ook diversiteit moest zijn. Dus zowel identiteit als diversiteit. En hoe zou dat dan moeten? Nou, dan zei je velen dan toch misschien door typiciteit per BOB. Dus dat de BOB's zich wat duidelijker onderscheiden van elkaar. Naast 1 lijn voor heel Limburg. Nou, de conclusies van alles bij elkaar is dat eigenlijk iedereen positief denkt over een eigen identiteit voor Nederlandse wijn. En dat daar een signatuurdruif misschien een rol in kan spelen, maar niet per se op de korte termijn. De overige stakeholders, dus de sommeliers, de handel en de pers, daar was de grote meerderheid het erover eens dat het eigenlijk best heel goed zou kunnen zijn om met dat concept te starten. Omdat zij denken dat marketing steeds belangrijker wordt, omdat de productie steeds groter wordt. En de concurrentie met de rest van Nederland en met de rest van België. Maar een belangrijk deel van de wijnmakers hadden daar eigenlijk nog een hard hoofd in, om het zo te zeggen, op dit moment. Die zagen daar niet echt het nut van in. En dat lijkt een beetje te komen door het wat kortere termijn denken, omdat op dit moment de Limburgse wijn eigenlijk gewoon een goede naam heeft en heel erg goed verkoopt. Velen moeten zelfs rationeren aan wat iemand kan krijgen. En ja, dat is eigenlijk ook begrijpelijk. Nou, dan kom ik als laatste punt tot de aanbevelingen. En die naast dat, mijn aanbeveling is om uw signatuurdruif of wellicht een blend, een cuvée zoals ook vaak gezegd wordt, dat toch in het achterhoofd te houden voor misschien de langere termijn. En daarnaast gaan de aanbevelingen eigenlijk vooral over de BOB's, waarbij eigenlijk het idee is om toch duidelijk toe te werken aan individuele identiteit per BOB. Waarbij dan heel belangrijk zou zijn dat er ook meer deelnemers per BOB komen. En ook een hogere kwaliteit door met name strengere eisen, om op die manier toch een duidelijker onderscheid te maken tussen wijnen van hoge kwaliteit uit Limburg, de BOB-wijnen, en wijnen die daar niet aan al die kwaliteitseisen voldoen, dus die ook geen BOB op een etiket mogen zetten. En daarnaast lijkt het heel erg belangrijk om de BOB's meer te promoten. Ik heb vandaag al gehoord bij lezingen en ook zo in de wandelgangen dat er al steeds meer aandacht aan besteed wordt. Dus ik vind het heel fijn om te horen dat er al iets van deze zaken uitkomt. Tot slot wil ik jullie bedanken voor de aandacht. En als iemand zegt van ik wil eigenlijk wel eens de achtergronden weten van waar dit nu allemaal vandaan komt. Ik heb een aantal scripties bij me, of als je me je mailadres geeft kan ik het ook digitaal mailen. Bedankt allemaal.